De carnavalspartners van TVL zijn Brandbier, Smeets Autoschadeherstel, Autobedrijf Koenen, Kunststof Brunsum en HBS Advocaten. Wat een superzoene dag. Ik sta in Venstone uit Donder. Vertel eens, voor waar komt keer? Van Donder, ja. Ja, er zijn 2 finalisten, dus we zijn voor alle 2. 2 finalisten van Donder in de finale. Ja. Dat is best wel een goede prestatie, hè? Ja, uitzonderlijk, ja. Maar vorig jaar was het ook al. Dus ja, goed, we zijn een beetje gewend. Dus eigenlijk het Donder echte V-factor, de vastelovensfactor. Ja, absoluut. Absoluut. Ja, ik sta hier even Ronald, een heel bekend gezicht, want we kennen hem allemaal van Mishmash. Ja. Maar Ronald, dus is vanavond niet op de bühne, want de best volgens mij een beetje te oud. Ja, ik sta hier niet op de bühne, maar dat heeft te maken dat ik voor Jazz uit Donder een liedje heb geschreven. En dat heb ik samen met Lilian Steps gedaan. Kom er even in. Dat is voor de tweede keer dat we dat liedje hebben, of een liedje hebben gemaakt voor haar. Vorig jaar is het ook mee gedaan. En vorig jaar is het tweede geworden. Dus ja, we hebben hoge verwachtingen deze keer. Dat schept zeker hele hoge verwachtingen. Vult ze dan nog een extra druk op de schouders? Natuurlijk. Probeer ze toch iedere jaar weer zichzelf te overtreffen, hè, wat dat betreft. En wie kwam ze aan de inspiratie voor dit liedje? Want wat gaat het over? Wij wordt het. Wij wordt de nieuwe prins. Gaat wat iedereen zich ieder jaar immer afvraagt. Ja, dat gaat eigenlijk denk ik wel kriebelen als we gewoon beginnen. Dan denk je van nou, het zou wel leuk zijn als ze weer hoog gaat eindigen. Maar ik vind het meedoen voor haar en voor iedereen, zeker de jeugd, voor de tieners. Het is gewoon de derde keer dat we dit TVK is georganiseerd. Ja, dat is gewoon geweldig om te zien wie de jeugd hier met gewoon doen. Ja, en Mien Kriebels, dat gaat hier zeker in met spelen. Want daar hebben we ons een keer een liedje geschreven. De Kriebels. En dat wordt dan ook weer een succesvol nummer. Dus ik hoop ook voor de jeugd, wat hier is geweest, een succesvolle avond wordt. Wij zijn Jazz en we doen voor het derde keer midden in TVK. En dit zijn Amber en Anouk. Waar gaat het liedje van over? Over wie de prins wordt. En heb je al een nieuwe prins bij je in het dorp? Ja, bij haar in het dorp. We zijn van 3 verschillende dorpen. Oh, nou ja, dat is de kans dus. Wie is bij jullie prins geworden? Roy. Is het een leuke prins? Ja hoor. En bij jou dan? Prins Ludo is een hele leuke prins. Oh, ik zie je blokjes op je wangen. Dat is wel een hele leuke prins. Wij werd het op dit jaar. Wohin al, dan zijn ze pakje klaar. We zouden dit jaar weer, wij geven dit jaar weer op. Wij terug die prinsen weer, die dag op zien en kom. Wer is vastelovend, de nieuwe prins toch is. Gespiespel en geflüster, klinkt al in de zaal. De spanning om te snoeien, zou het niet of zou het paal. Wij wordt tot prins gekozen, wij geeft dit jaar weer op. Wij is toch straks te jong, met dat prinsenmutsje op. Wij werd het toch dit jaar. Wohin al, dan zijn ze pakje klaar. Wij zou het dit jaar weer. Wij geven dit jaar weer op. Wij druk die prinsen weer, die dag op zien en kom. Wij werd het toch dit jaar. Wohin al, dan zijn ze pakje klaar. Wij zou het dit jaar weer, wij geven dit jaar weer op. Wij druk die prinsen weer, die dag op zien en kom. Wij werd het toch dit jaar. Wohin al, dan zijn ze pakje klaar. Wij zou het dit jaar weer, wij geven dit jaar weer op. Wij druk die prinsen weer, die dag op zien en kom. Wij druk die prinsen weer, die dag op zien en kom. En dat was Jazz uit Donder. Ja, volgens mij zijn dit de fans van Rianne, of heb ik dat fout? Ja, dat klopt. We zijn fans van Rianne. Uit Neer. Uit Neer. En wat ziet je van Rianne? Ik ben de man van Rianne. Dan moet je toch eigenlijk wel heel veel zenuwen hebben, hè? Nee. Niet? Ik vind het gewoon geweldig. Nee, maar ik denk, laat maar gewoon. En
Wie heb je nog meer metgebracht? Nou, dit is een vriendin van Rian. En dat is de vriend van Rian. Oh, de vriend van Rian, dat vind ik natuurlijk. Hé, dan staat eigenlijk 10 vriendin daar boven op het podium te schitteren. Ja, zeker. Wat deed dat met u? Ja, dat is hartstikke chic natuurlijk. Dus als we wel apen trots zijn, hè? Ja, zeker. En Ik sta nog zeker vooraan. Dat mag ik horen. Ja, ja. En waar gaat het liedje over? Hoe dat liedje over gaat, dat die vastelovend mist. Dat ze vastelovend mist? Ja, die kan niet wachten op vastelovend. Ah, ja, maar dat hebben we toch allemaal een beetje? Ja, inderdaad. Dus eigenlijk... Daar is dat toch wat meer, denk ik. Best ik ook een vastelovens vieren. Wat minder als huren, maar ook ja. Maar vanavond staat ik in ieder geval vooraan. Vooraan en het huurste met gezelligste. Vastelovend kom ik volle, want ik denk alleen aan dich. Ik begin geliefd te stralen, kijk te laag op mijn gezicht. Huf mich op, wij mich weg, laat mich 3 dagen lang verlicht. Vastelovend kom ik volle, alstublieft. Geduld, dat is een schone zaak, maar ik kan gar niet wachten. Als mijn geduld is opgeraakt, dan krijg ik rare klachten. Dan sta ik met de naaste de roet geblekt. Te wachten tot de vastelovend mich naar buiten trekt. Het dreigt en het jukt en het schoot. Tijd lang genoeg geduld. Vastelovend kom ik volle, want ik denk alleen aan dich. Ik begin geliefd te stralen, kijk te laag op mijn gezicht. Huf mich op, wij mich weg, laat mich 3 dagen lang verlicht. Vastelovend kom ik volle, alstublieft. Vastelovend kom ik volle, alstublieft. Dat zit toevallig mijn 2 zonen. Ja, Trotse papa dus. helemaal. Hé, maar hoe valt het me op? Ik heb juist al een aantal finalisten gezien en dat waren voornamelijk vrouwen. Ja, Wie is het met de mannen gesteld? In de nou ik finale? denk dat de mannen in de finale in de minderheid zien. Ja, Ik geloof dat al 4 optredens van mannen zien. maar mannen, jongens. jongens, die kennen toch net zo goed of misschien nog wel beter vastelovend. Nou, dat zal we straks huren. Maar hebben die mannen van u, hebben die dat een beetje van papa? Nou, helemaal niet. Nee? Want als ik gaan zingen is de discotheek zo leeg. Maar het zangkwaliteit, oké. Hè? Maar Ja, maar- de vastelovenskriebels. Dat hebben ze zeker van papa, maar ook niet ook van mama. En van opa en oma natuurlijk. Hé, maar Geer zit er ook schitterend uit. Dankjewel. Niels en Kai strak hebben die ook een hele mooie outfit. Voor op de Jawel. Hun liedje het glittertwitter. Vandaar dit glitter gebeuren allemaal. Glitter Twitter. Wat gaat het precies over? Nou, het gaat erover dat ze in de glitter pakt tijdens de carnaval. Nou, hoe schijnt ze op Twitter te vertellen wie leuk het wel niet is. En heb je er ook op Twitter even aangegeven dat je hier vanavond staat? Ja, we hebben een speciaal account aangemaakt. Speciaal voor glitter Twitter. We roeien ons er allemaal naar de glitter. Ga ik naar huis en ga meteen op Twitter. Ik wil vertellen dat ik me amuseer. En de schoenste meisjes met succes verzeer. Dus ik las al een hele witte tweet. En wij dan tussen het wasje zeer gespied. Wij dan tussen het was en zeer gespied.
Waar zit je? Suze. En Larissa. En wat voor liedje gaat je zingen? Knatschka Goetebol. Knatschka Goetebol. En hier zit echt mazzelaars vanavond. Want ik heb me laten vertellen, je mag als 11e dadelijk het podium betreden, hè? Ja. Dat is toch eigenlijk een getal? Ja, dat moet toch wel lukken vanavond aan. Veropen het. Hey, en wie heb je hier voorbereid op vanavond? Ja, kijken wie het op ons afkomt, pa. Ja, gewoon hopen dat het goed gaat. En ons best doen. Maar je hebt toch vast en zeker ontzettend haal geoefend, of niet? Eigenlijk niet. Vooral nog optreden vorige week. En net toen we toen vertrokken nog één keer. En dan, ja, stoverie dadelijk. Weer goed samen zingen en ook lekker springen. Dansen op een mat met een oud en jong en groot en klein. Builen weer ons allen heen, al die dag weer 3 en 3. Met de vasteloven zet ze al in zijn optie. Weer nog Knatschka Goetebol, ons hartje zit er gans van vol. Samen zingen aan de stuk, ons hart gebeurt er van geluk. Als verzorgd hij verschoon, kenden niet meer op ons beentje stond. 2 armen zwaaien in het rondje, vastelovend is gezond. Met die stieven hij doet de kop, vastelovend is echt top. Weer goed samen zingen en nog lekker springen. Dansen op een mat met een oud en jong en groot en klein. Builen weer ons allen heen, al die dag weer 3 en 3. Met de vasteloven zet ze al in zijn optie. Weer nog Knatschka Goetebol, ons hartje zit er gans van vol. Samen zingen aan een stuk, ons hart gebeurt er van geluk. Nu gaan ons gedachten weer, wat hebben we vasteloven geer. We weten weer waarvan bescheid, en is er niks wat er te deed. Voor wie we dat altijd begaan, spaas blijft dan altijd bestaan. Weer goed samen zingen en nog lekker springen. Dansen op een mat met een oud en jong en groot en klein. Builen weer ons allen heen, al die dag weer 3 en 3. Met de vasteloven zet ze al in zijn optie. Weer goed Knatschka Goetebol, ons hartje zit er gans van vol. Samen zingen aan de stuk, ons hart gebeurt er van geluk. Ons hart gebeurt er van geluk. Knatschka Goetebol. Nu heb ik een paar schoen gevonden. En ja, wie de schoen past, trekt hem aan. Maar mij passen ze niet. Maar ik ga dus eigenlijk op zoek naar de eigenaar van deze paar schoen. Waar is hij zonder schoen? Ah, daar zit... Oh, ik zie een paar hele mooie rode sokken. En volgens mij... Zijn die niet van dich? Zie je, dat dacht ik al. Alsjeblieft. Dames, waar zit je? Want ik heb me laten vertellen, je komt uit Venray. Dus een toeswedstrijd voor u. Ja. Stel eens even voor. Ik ben Anouk. Ik ben Melissa. Ik ben Renske. En samen zit je hier? Net echt. Net echt. En nu heb ik me laten vertellen dat je hier een ontzettend leuk liedje hebt over op de toffel dansen. Allemaal op de toffel. En nu ben ik toch eigenlijk wel teleurgesteld dat je hier dan op de stoel zit. Moet ik op de tafel gaan staan? Alle drie op de tafel. Kom op. Ik ben Sloes. Ik wil de bie. Renske, samen. Allemaal op de tafel.
Dat was niet zo'n goed idee. Nou ja, allemaal op de tafel, maar wel heel gezellig. En dat is eigenlijk wat je wilt strak, hè? Ja, dat is de bedoeling. Gewoon dat iedereen met moet doen met ons feestje. We gaan er een heel mooi feestje van maken. En als we dan gewoon door die tafel zakken, niks aan de hand, als we maar gewoon doorfeesten, toch? Tuurlijk, maakt niks uit. Nou moet het toch eens luister naar ons verhaal. Het is niet te geloven, het is een echt schandaal. Wij zien niet echt de grootste, maar wij doen ook geen met. Wij zien zo van die vrouw waar heel veel pit in zit. Met vasten op een zondag ziet niemand dus dan staan. Dan nemen wij de tafel en laten ons dan gaan. Allemaal op de tafel, allemaal op de tafel. Feesten op de beste rij met O en mee en hij en zij. Allemaal op de tafel, kom allemaal erop. Dus zie er niks aan wilde gewoon, kom dan op onze tafel staan. En spit er maar niet tegen, want dat ding heeft we kut gekregen. Allemaal op de tafel, allemaal op de tafel. Feesten op de beste rij met O en mee en hij en zij. Allemaal op de tafel, kom allemaal erop. Dus zie er niks aan wilde gewoon, kom dan op onze tafel staan. En spit er maar niet tegen, want dat ding heeft weer puur gekregen. Dit is het gedeelte waar het serieuze werk verricht moet worden, want hier wordt er gejureerd. En ik ga eens even kijken, hier zit John Thoma, we kennen hem allemaal van mijn streek. Hallo John. Ja, zet ik de bril maar eens af, want ja, dit is echt het serieuze gedeelte, hè? Ja, het gaat eigenlijk weer beginnen hè, na de pauze. En ik moet zeggen, want dat zal ze me misschien gaan vragen. Het niveau tot nu toe vind ik voor een tiener van zo'n avondsleedjesconcours best goed. Alhoewel, ik de mens van de traditie ben, maar ik moet me nu even in hun verplaatsen. Het is niet allemaal traditionele carnavalsmuziek, hè, bij de tieners? Nee, helemaal niet. En die kent me vanuit de jurering bij het LVK. En de wet zorgt dat ik in de mens van de traditie ben. Ja, ik moet me in hun verplaatsen. Maar ik blijf gewoon voor traditie. Dus ik hoop dat ze in de loop der jaren, als ze bij het LVK komen, toch weer gaat meer naar traditie gaan. Hoop ik. Maar de jeugd wil natuurlijk het nuts en ze zijn allemaal heel enthousiast. En dat is toch het allerbelangrijkste, het enthousiasme. Goed, maar je maakt van mij, maar dan moeten we de traditie laten varen. Best wel heel serieus, hè John? Hé, maar wat ze tot nu toe gezien hebt, is er al een beetje een favoriet van Digby? Ja, maar die gaat me nu vragen wij. Maar dat wil ik even tot straks. En dan moest ze me straks nog eens vragen en dan zeg ik wie mijn favoriet was. Nog een beetje glitter en dan ben je er klaar voor? Ja, dan ben ik er helemaal klaar voor. Hey, ik zie die mooie Oostenrijkse pakjes. Ja. Gaat daar ook het liedje over van u? Nee. Ja, als liedje gaat eigenlijk gewoon over de carnaval. Een gezellig nummer dat het nou gaat gebeuren, de carnaval. En dan inderdaad, daar passen de Oostenrijkse pakjes precies bij. Toch? Het is carnaval. Nee, absoluut. Waar kom je vandaan? Stel je even voor aan de Lutoes. Nou, wij zien Joske en Jori. En wij komen uit Horst. En ja, als liedje eigenlijk nou gaat het gebeuren. Nou gaat het gebeuren. En dat gaat ook echt gebeuren, hè? Maar best je er klaar voor? Ja, bijna. Nog even de puntjes op de i, de glitter op de wangen. De glitter in alle kleuren? Ja. Joske, heb ze nog een beetje een... ja? Het hand is nog goed stabiel. Wat maakt u zo speciaal ten opzichte van de rest? Waarom zou het hier kunnen winnen en de rest niet? Ja, zeg het eens. Zeg het eens. Dat is een hele Omdat wij een heel gezellig duo zien. En dan stralen wij ook uit naar het publiek. Ja, maar dat zie ik ook echt aan. Ja. 2 bescheiden, maar ontzettende, vrolijke, enthousiaste dames. Ja. Met allebei glitter op de snoet. Ja, de snoet kan ik alleen maar zeggen. Licht uit, spot aan en Gerard dadelijk de bühne op. Ja. Hey, dames, heel veel succes. Dankjewel. En u vertreft even alles, hè. Dadelijk op de bühne. Ja. Geniet ervan. Dankjewel.
witte was ze lopend juffrouw warm op zoek. Naar de allerliefste meidje. Kom met die Poes Limburg, ja chic is dat. Want de kal is waarschijnlijk plat. Ik moet het zien, en voor wunschos niet meer. Weet al wat ik aan dat tegen zo'n schat. Zunting, ogen, hoe je dat vlug. Ja, vier vingen, alles schön. Al met je hoe ze tegen Limburgsland. Aanvang was Jans als verpan. Bist du blond, brun, bist du gal. Hast du Schweißfuß nicht normal. Es ist egal, wie sie besser was du hast. Mit was du loben kann vor Spaß. Wir sind de Toepissen. Ik ben de toepisrijder Dylan. Toepenswijder Max. En ik ben een toepensrijder Lars. Ja, dat houden we gewoon kunnen denken dat zich toepensdrijven is. Hey, en waar kom je vandaan? Van Bochels. Van Bochels. Nou, er is nogal iemand in de finale hè, van Bochels. De Joes. Hey, je maakt dat het niet extra spannend, 2 van Bochels in de finale? Dat maakt het extra leuk. We met de bus terug en normaal vrij ego vis in de bus. Want denk je dat de kans groot is dat je gaat winnen? Ik denk best wel dat kans aan de Bochels te winnen, ja. Nou Chrissy, nu zit je met z'n allen serieus bijeen. Hè? Het is allemaal geweest, we hebben allemaal opgetrooien en nu gaat de puntentelling plaatsvinden. Zit je het allemaal een beetje met elkaar eens? Dat weet ik niet of we het met één eens zijn. Dus dat we een hele gevarieerde jury hebben. Het is van jong tot oud gaat het. En meestal hebben ze dan ook wel dat er toch wel gaat verschillen in de puntentelling liggen. Dus het is even afwachten nog. Dan maakt het extra spannend zo, hè? Hey, Dig is dochter van Justine van Cartouche. Dig werd het beste wat vastelovend vieren is. Wie vond ze de kwaliteit vanavond? Nou, ik vond het echt heel hoog. Er waren hele leuke liedjes bij en ik denk zeker dat er ook wel talent bij zit die kunnen doorstromen naar het echte grote LVK. Is er veel verschil van het kinder-LVK en het tiener-LVK? Zie je daar veel verschil in? Nee, vind ik eigenlijk niet. Ik vind dat ze zich heel goed voorbereiden allemaal. Ik moet zeggen, qua kleding, presentatie en zo, vind ik dat het, die zijn echt wel vrijwel klaar om aan het grote LVK mee te doen. Ja. En soms vind ik wel dat de kinderen zich nog leuker uitdossen en kleien dan de grote artiesten, zeg maar. De Publieksprijs 2012, door u gekozen, is uit het zuiden van de provincie. Met 1, 2, 3, de Joes. Proficiat. Alsjeblieft. De Joets. Proficiat. Aan de Publieksprijs. Beste blie, jong. We gaan beginnen natuurlijk met plaats 3, dan 2 en dan 1. En tot het publiek het toch wel eens bij het gooi eenheid. En het niet alleen op aantallen aankomt, maar ook uit, toch nadenken voordat ze een keuze maken op plaats nummer 3. Hij stond ze net al neven mij. Ter Joes met 1, 2, 3. Nummer 3. Joes, de best derde geworden, jong. Ja. Proficiat. Fantastisch, hè? Het volgend jaar is dat Zuid-Limburgs Federatiefeest. Maar ze zijn vandaag tweede geworden. Suze en Larissa, knatschgek uit de bal. Geen ruzie maken. Wij de beker op de show mogen zetten. Om de beurt spreken we dat af. Alsjeblieft, proficiat. Prima prestatie. De nummer 1. Nee, dat woont wel in het noorden. Dat zijn geworden. En nu gaat het gebeuren. Joske en Jori. Joske en Jori. Voor de tweede keer. 2 jaar geleden. Deze tijd, ja kijk maar omheen. Kijk eens naar de mensen heen. Voor de tweede keer een successie. Over dit feestvuur nachtlang overgepot. Zo te zien kan het hier nimmer kapot. Na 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 na
mensen, de winnaars van het TVK 2012, gefeliciteerd. Wie voelt zich nu? Net een droom. Net een droom. En het is eigenlijk de laatste keer dat je nog kost meedoen. En je hebt het hem weer gefixt, hè? Ja, heerlijk. Ja, geweldig. Ja, en nu? Wat ga je doen? Feesten in de Mertal. Feesten. En dich? Ja, hetzelfde. De prins is net uitgekomen. Een kei leuke, dus we gaan helemaal los dadelijk. Geweldig. Amuseer ik, want je hebt het dubbel en dik verdiend. Ik hoop dat Geer hebt genoten. Veer in ieder geval wel. En weer gewoon lekker een feestje boeren. Toch, dames? Goed zo. Wat een superschoenen daar. De carnavalspartners van TVL zijn Brandbier, Smeets Autoschadeherstel, Autobedrijf Koenen, Kunststof Brunsum en HBS Advocaten.